De zomervakantie start natuurlijk met kindervakantiewerk. Zo'n 530 kinderen wisten de weg naar het speelpark te vinden voor een week vol plezier. Al is het aantal wel iets lager dan vorig jaar. Vorig jaar zaten we ongeveer tussen de 650 en 700 en nu 530. Nou ja, nog steeds een heel mooi aantal. We zitten natuurlijk vroeg in het jaar en dat merken wij. Dus je zit dan nog in het laagseizoen qua vakantieboeken. En ja, daar hebben ouders gretig gebruik van gemaakt. Er werd gestart met een paar druppeltjes regen en wat bewolking. Dat door de net ontslagen weerman wel goed voorspeld was. En dit alles hoort bij het thema van deze week. Ons thema is zeg maar klimaat, dus dat is klimaat als woestijn, Cariben, zon, regen, sneeuw, alles eigenlijk. Maar we zijn heel dringend op zoek naar een nieuwe weerman, dus, of weervrouw. Dus vooral voor de kinderen en leiding natuurlijk, als jullie een filmpje maken, stuur hem naar ons op en wij gaan jureren hier. Een ongenodigde gast is de eikenprocessierups in de Vlakwaterbos. Onze wollige huisdierenvriend die is inderdaad aanwezig. Maar we hebben met het Oudepark een hele goede samenwerking. Dus alle nesten die we zo goed als konden zien en vinden, die zijn allemaal mooi verlijmd. Dus het lijkt alsof ze er nog wel zitten, maar ze zijn allemaal verlijmd. En ja, het remedie is toch, blijft er vanaf. We hebben alle voorzorgsmaatregelen wel getroffen, zodat we EHBO-technisch helemaal klaar ervoor zijn. Mocht het zo zijn dat we er last van hebben. Tot nu toe gaat het heel goed, nog geen gevalletjes. En sommige onderdelen hebben we natuurlijk geswitcht. De spooktocht hier door het mooie bos, dat gaat niet door. Maar we hebben een hele mooi spookhuis in onze gedachten, dus dat komt helemaal goed. Ja, nee, we kwamen erachter dat de ouders toch wel wat informatie graag wilden over het programma. We zitten natuurlijk in een heel bosrijk gebied, heel veel eikenbomen. En we hebben dus daarom ook een mail eruit gedaan wat onze maatregelen zijn geweest vooraf. En wat we in de week zelf gaan doen en wat allemaal de mogelijkheden zijn. En eigenlijk hebben we daar hele positieve reacties op gekregen. Dus wij gaan met volle moed, met veel plezier er tegenaan. Ondanks het lagere deelnemersaantal was het toch een uitdaging om het leidingplaatje compleet te krijgen. Ja, helaas hadden we wat snelle zieken, dus op het laatste moment. Dus dan hadden we nog even een noodoproepje uitgedaan. Maar gelukkig hebben we nog wat oud-leiding, nieuw leiding toch kunnen vinden om bij te springen. Dus we zijn eigenlijk gewoon helemaal vol. Dus dat is gewoon geweldig. Op dinsdag en woensdag zal de jeugd met een activiteiten in het centrum te vinden zijn.